al te veel paarden, maar het loopt allemaal wel heel snel in elkaar over. Dus we hebben al inmiddels de eerste in de baan staan, nummer 5. Een jaring, een enter. Rianne van Wiggerie, geboren op 15 april 2021. De vader is Robert. En de moeder is Sterrenmedia Rix van de Wiggerie. De moeders vader is Torben. Fokker-eigenaar B.E. van der Meer en B. Vlakker uit Tijnje. Er is maar één enter, dus dit zal meteen toegelicht worden door de jury, bestaande uit voorzitter Corrie Terpstra, Esther Reen en Anouk Holland. En we hebben maar één enter, dus dat houdt in dat de Twenters al naar de vooropstelling kunnen. Nummers 56 tot en met 58 kunnen naar de vooropstelling. Enter nummer 55, Rianne van der Wiggerie. Vader Robert, op het moment in de baan. Nou, zoals we zien hebben we één baan om te keuren vandaag. En dat was de presentatie van Rianne. Eén enter, dus dat houdt ook in dat we meteen zo de toelichting van de jury krijgen. Daarna gaan we naar de tweejarigen, de Twenters. Daar is nummer 56 afgemeld. Dus we zullen daar nummer 57 en 58 in de baan krijgen. En dan geef ik het woord aan
Goedemorgen, welkom hier allemaal op de keuring. We hebben het eerste enter in de ring gehad, dat is nummer 55. Daarvan geef ik u nu de uitslag. Een heel grootramige, royaal ontwikkeld enter, die toch op dit moment iets nog neerwaarts is in haar bouw. Enter heeft voldoende rasuitstraling, zou iets edeler in het hoofd kunnen. De bovenlijn is voldoende gesloten. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is droog. Dat is ook verder correct gesteld in het achterbeen. In stap laat ze nu op dit moment toch wel wat spanning zien. Daardoor ook soms op momenten een kort lang. In de bewegingsafloop voor is redelijk Frans. In draf laat ze een goede ruimte zien, loopt nog iets op de voorhand en zou iets meer door het lichaam kunnen lopen. Dit enter krijgt vandaag een tweede premie. De eerste premies komen terug, hè? Ja. The result of number 55, it's a yearling. She gets a second premium, sufficient racial type, long-lined mare. But could have a little bit more expression in her head. The top line is sufficient. The trot, the walk is a little tensed and a little short. In the trot she shows a good bending of the hock, but she can show more suppleness in her trot. She gets a second premium. Dat was de presentatie van enter nummer 55 heren. Dankjewel voor de deelname. En dan mogen we de volgende Twenter, 2-jarig in de baan. Nummer 56 is afgemeld. En als het goed is krijgen we dan nummer 57 of nummer 58 in de baan. Ik zie inmiddels nummer 58 in de vooropstelling. En die komt nu richting de baan. Nina van Kippenburg. De stalnaam zegt het al een beetje. Fokker-eigenaar Hendrik Ebbinga uit Oude Midden. Een jonge Tiemen, geboren op 7 mei 2020. En deze 2-jarige komt uit een kroondubbel aanmerrie. De moeders vader is Maurits. En het is altijd voor die jaarlingen en 2-jarigen een mooi leermoment op zondag. Ze zien veel nieuwe dingen. Dat zie je ook aan deze. Even wennen aan de baan. Maar in de rustige handen van Hendrik komt het helemaal goed. En inmiddels staat ze opgesteld. Nummer 58, Nina van Kippenburg. Een jonge nazaat van Tiemen.
geval gereed mag maken. Deze groep willen we graag eerst rondstappend in de baan hebben. De nummers 59 tot en met 65. Dus 59 tot en met 65 kunnen naar de vooropstelling. En zoals u weet, paarden die voor opname, stamboek of eventueel ster komen, laten we eerst in de groep rondstappen. En inmiddels stapt nummer 58, Nina van Kippenburg, rond. Dankjewel. Laat maar eventjes mooi rustig rondstappen. En dan zouden we graag nummer 57 richting de baan willen hebben. Een verzoek aan nummer 57 om naar de baan te komen, Marije van der Polen. Ik hoor net van het secretariaat dat het nummer niet is opgehaald, dus zal waarschijnlijk nummer 57 er niet zijn. Dan mag Hendrik weer terugkomen met nummer 58 in baan. Mag je dan even rustig rondstappen en dan geef ik het woord aan Corrie Derfra. Dan hier de uitslag van nummer 58. Dat is een
het enige Twente wat vandaag komt. En Twente met een goede rasuitstraling die in zijn bouw toch iets rijp aandoet. Zou iets meer jeugduitstraling kunnen hebben. Ook zou iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. Verder heeft hij wel in zijn bouw hele positieve punten met een goede schouder en een goede schouderligging. Ook een goede bovenlijn met voldoende lengte in het kruis. Ook een paard dat een goede rasuitstraling heeft met een verticale hals. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is ook correct gesteld in het achterbeen. We hebben hem nog even een rondje laten stappen, omdat hij eerst wat spanning had in stap. Maar de stap is ruim en taktmatig, ook sluit goed aan van achteren, ook voldoende door het lijf gestapt. In de draf laat hij een heel goed achterbeengebruik zien met een goed zweefmoment. Zou misschien iets opwaartser kunnen lopen, maar heeft veel souplesse. Dit Twente krijgt vandaag een eerste premie. The result of number 58. It's a 2-year-old mare. Sufficient racial type. She has a good vertical neck, also a good shoulder, a good top line, and sufficient length in her croup. The legwork is clean. The walk is with long strides and a good 4-beat gait. In trot she has a good use of her hind leg, so she has the result of a first premium. Gefeliciteerd, team Ebbinga. Een mooi Twente. Nummer 58. En die zien we natuurlijk direct na de middag. Om uur heen zien we die terug voor het kampioenschap. Helaas dat de anderen hebben afgezegd. Het is altijd wel mooi als je iets competitie hebt, maar doet aan deze. Dit is een prachtig Twente bekroond met een eerste premie, nummer 58. En dan gaan we meteen door naar rubriek 6a, de paarden nummer 59. Tot en met 65 en daar hebben we 1 bijschrijving bij, nummer 96. Nummer 96 is een bijschrijving in de rubriek 6a, Lutske van Marsherne. Geboren op 27 mei 2019 in Wieler. Uit Jolanda van Kippenburg. Een stermerrie uit Maurits. Fokker is de maatschap GS Steenekes en J. Steenekes Kema uit Poppenwier. En de eigenaar is Hendrik Ebbinga uit Oude Meerden. Dus rubriek 6a, 1 bijschrijving, Lutske van Marsherne, Wiemer Maurits. Rubriek 6a mag naar de vooropstelling nummers 59 tot en met 65. Met 1 aanvulling daarbij is nummer 96. Deze groep willen we graag compleet bij de baan, zodat ze eerst met z'n allen kunnen rondstappen.
compleet. Met voorop nummer 59. De van Antonia. Nummer Tjebbe. Nummer 60. Opke van de Piesteroeven. Nummer Marcus. Nummer 61. Julia. Stendert. Nummer 62 is afgemeld. Nummer 63, Klaartje van de Bangerhaven. Nummer 64, Jeltje van Redlum. Marcus. Nummer 63 was met Johannes. Nummer 65, Jiske van de Ridderling. Robert. Dan krijgen we de bijschrijving nummer 96. Lutke van Marshenne. Wimmermaal Maurits. En dan hebben we deze groep compleet. En zoals u ziet, opnamestamboek. Misschien wel een sterfverklaring als dat erin zit. We moeten deze paarden eerst mooi in de groep rondstappen. Kunnen ze de aanwas beginnen? En jonge paarden. Nummer 59 staat opgesteld. Lente van Ammonia. Voor op 29 maart 2013. De vader is Tjebbe, 500. De moeder is Talina van de Hazenhut. Sterpreferente Mary uit Lolke. Fokker-eigenaar is mevrouw J.J. Lindeman van de Wal uit De Willem. Nummer 59 staat opgesteld.
heeft nummer 59 de baan verlaten, maar mag zo na de presentatie van de laatste van deze groep weer terugkomen. En inmiddels staat opgesteld nummer 60, Lopke van de Peesterhoeve, geboren op 24 april 2019. De vader is Marcus, dat is Nienke van der Kleiterp, de sterrenmerrie uit Norbert, fokker-eigenaar ESJ, Eckhard uit Peest. Lopke van de Peesterhoeve, nummer 60. Bij jonge Marcus.
presentatie van nummer 60, Blokke van de Beesterhoeve, Ilmo Marcus, het stemmerrie van Norbert. Oh. Richard overgeven, hè? Hey. Oh nee. Oh. Stap over. Kom, stap. Dubbel. En dan is het altijd weer de kunst om hem zo uit de draf weer mooi in de stad te krijgen. En ook deze merrie zien we zo na de groep weer terug, nummer 60. En inmiddels komt nummer 61 binnenstappen. Julia, geboren op 22 april 2019. Jonge Stendert. En komt uit de stermerrie Juliana R. De stermerrie uit Feitse. Fokker, de familie W.K. Hoverda-vader uit Siegerswoude. Nummer 61 staat opgesteld. En de 3-jarigen is natuurlijk altijd een mooie groep merries. Zoveel waren de eerste keer dat ze op het keuringsterrein komen. En ook het moment dat ze waarschijnlijk uit het veugelboek gaan. En stamboek worden. Of stamboekster. En misschien zijn er ook een paar bij die bekroond worden met de eerste training. En die zien we dan in september weer terug op de centrale keuring. En dan nog heel mooi kunnen doen naar het kroonpredicaat. Nummer 61, Julia staat opgesteld, Stendert maal Feitse. Van de familie Hoverda-vader uit Siegerswoude.
reservatie van nummer 61. En inmiddels komt nummer 63 binnenstappen. 62 is afwezig. Klaartje van de Bangazaten, geboren op 14 mei 2019. De vader is Johannes. Geertje van der Wee, Kroon Sport Triple A mee van Heidse is de moeder. De fokker-eigenaar is D.J. Rijding uit Terzwoel. Klaartje van de Bangazaten, Johannes Malheid staat inmiddels opgesteld voor de jury nummer 63. En dat was de presentatie van nummer 63, Klaartje van de Bangazaten.
eigendom van Dirk Rijding, Johannes Mal Heitse. En ook nummer 63 zien wij zo terug op tal. Dan mag nummer 64 naar de baan komen. En ze is inmiddels in de baan. Jeltje van Redlum. 12 mei 2019 geboren. Vader is Marcus. De moeder is Lucie van Dithoorn. Ster referente Mary uit Volkert. De fokker-eigenaar is J. Mulder uit Emmen. Nummer 64. Jeltje van Redlum staat opgesteld voor de jury. Marcus Maal Volkert.
65. En dan mag je inmiddels nummer 65 naar de baan komen. Komt hier gelijk de uitslag van nummer 64. Een merrie met voldoende ras die in de bouw toch de langgelijndheid iets mist. Kan ook wat meer lengte in de hals hebben. Mist ook de nek. Het schouder is iets stijl, heeft wel een voldoende bovenlijn. Merrie is erg hellend in het kruis. Zou nog liever iets meer lengte in het kruis willen zien. Het beenwerk is voldoende droog. Iets gehoekt in het achterbeen, wel met hele royale hoeven. In de stap, we hebben hem nog een stukje laten stappen, zou die toch iets meer tact mogen laten zien. Is toch regelmatig kort lang. In de draf moet hij meer opwaarts draven, ook met een meer draging en buiging in het achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Dankjewel Corrie voor uitleg van nummer 64. Dat houdt in dat we deze dus zo niet weer terugzien. En inmiddels staat nummer 65 al bijna opgesteld voor de jury. Jifke van der Wiggerie. De jonge Rommert. De moeder is Rust van der Wiggerie. Ster Sports, dubbel A Merrie van Torben. Fokker-eigenaar is B.E. van der Veer en B. Flapper Tijnje. Nummer 65, Rommert, heer Norbert, of de Torben. Staat opgesteld. De ene laatste in deze groep. Hierna krijgen we nog nummer 96, de bijschrijving. Dan mag de groep weer in stap de baan binnenkomen en gaan we kijken welke paarden met welke premies beloond gaan worden.
65 zien we zo ook terug. Er staat inmiddels bijna nummer 96 opgesteld voor de jury. Een bijschrijving, Lutske van Mars Herne, geboren op 27 mei 2019. De vader is Wiemer. De moeder is Jolanda van Kippenburg. Sterrenmeer Maurits. De fokker is maatschap GS Stenicus en J. Stenicus Kingma uit Koppenwier. En de eigenaar is Hendrik MBH uit Oudemeerdum. Nummer 96 is daar opgesteld. Een bijschrijving bij rubriek 6a. De eerste groep 3,5 medisch. Dit is ook de laatste in deze groep. Hierna gaan we weer rondstappen. Dan zal de jury de paden van het commentaar voorzien en gaan we ook zien welke premies er uitgedeeld worden. Dit is de laatste in de rubriek 6a en dat houdt natuurlijk ook in dat de rubriek 6b zich langzaamaan mag gaan klaarmaken en naar de vooropstelling mag komen nummer 66 tot en met 72. Maar eerst gaan we nog kijken naar nummer 96 en dan krijgen we de rubriek 6a weer terug. Optalvolgorde voor premiering.
En dat was de presentatie van nummer 96. De laatste in deze groep. En dan gaan we kijken wat de voorlopige volgorde wordt in de rubriek 6a. Volgens mij hebben we de groep weer bijna compleet voor de ring staan. En we willen ze in de voorlopige volgorde binnen hebben. Nummer 65 als eerste. 65. Dan 60. 63. 96. 61 en 59. ...65, 60, 63, 96, 61 en 59. En zoals ik al zei, het is een voorlopige volgorde. Er kan nog iets veranderen, maar dat kan ook niet zo zijn. Dus jullie bekijken ze nog een keer weer in de stap. Nu natuurlijk weer allemaal bij elkaar. Is dit de juiste volgorde? Of verandert er nog iets? En rubriek 6b mag al naar de vooropstelling komen. 6b, volgende groep driejarige merries mag naar de vooropstelling. Vanaf nummer 66. 65, voorlopig ook op, daarna tot nummer 60, dan 63, 96, 61 en 59.
jury is er volgens mij uit. Dan mag de laatste hand houden. Zoals u weet, de laatste jaren beoordelen ze vanaf het laatste plaats naar voren toe. We beginnen achteraan. Nummer 59 staat opgesteld en ik geef het woord aan Corrie Terpstra. Eerste groep 3-jarige merries, een fijne rubriek om te keuren. Onderaan geplaatst staat nummer 59. Een merrie met veel rasuitstraling, die ook voldoende verticaal in de hals is, die misschien iets meer halslengte kan hebben. Wel een merrie die horizontaal gebouwd is. Heeft een iets steil schouder met een hele goede bovenlijn. Mooie brede aansluiting op de lendenen. Het beenwerk is redelijk sabelbenig, wel voldoende droog. Is iets smal in de hoeven. In de draf waardeert deze merrie zich wel wat op. Heeft voldoende opwaartse draf met veel buiging. Zou iets krachtiger door kunnen treden in het achterbeen. In de stap, we hebben hem achteraan laten stappen om hem toch ontspannen te laten stappen. Maar in de stap mist hij op dit moment de tact en zou iets meer regelmaat kunnen tonen. Maar vanwege het goede ras en de bouw wordt deze merrie opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 61, een merrie die iets driedelig aandoet, die ook iets neerwaarts in haar bouw is. Zou ook iets meer edelheid in het hoofd kunnen tonen. Heeft wel een hele lichte hoofd-halsaansluiting met voldoende lengte in de hals. Ook een voldoende schouderligging. Zou in de bovenlijn iets geslotener kunnen zijn, met name op het ruggedeelte. Is wat hellend in het kruis, maar heeft wel een voldoende lang kruis. Het beenwerk is voldoende van kwaliteit, is iets stijl gecoat in het voorbeen. Het achterbeen is correct gesteld. Merrie stapt heel ruim en taktmatig, is in de bewegingsafloop voor iets toontredend. In draf mist deze merrie de oprichting, kan ook iets sneller in het achterbeen ondertreden. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie, mede vanwege haar goede stap. Ik heb Leopold staan in de 63. Oh, dan doen we eerst nummer 96. Ja, sorry, ja, nee, ik heb zo'n quiz. Nummer 96. Nummer 96, een merrie die voldoende jeugdig is in haar uitstraling. Een langgelijnde merrie, iets gerekt. Ook mist nog iets bespiering, heeft voldoende edelheid in haar hoofd. Een mooie lichte hoofd-halsaansluiting, ook een lange hals met een goede bovenlijn. Is ook iets hellend in het kruis, deze merrie. Het beenwerk kan toch iets meer kwaliteit tonen.
Heeft ook een heel gehoekt achterbeen. De stap is kort, zou iets meer door het lijf mogen stappen. Is ook toontredend in haar bewegingsafloop voor. In de draf waardeert deze merrie zich weer op. Heeft een ruime draf met een goed achterbeengebruik. Maar vanwege de kwaliteit in het beenwerk en de beperkte stap vandaag een opname met een 3e premie. Dan krijgen we nu wel nummer 63. Nummer 63 is een hele langgelijnde merrie met ook een goede rasuitstraling. Edel in haar hoofd met een hele mooie halsvorm. Ook heel veel lengte in de schouder. Met een correcte bovenlijn. Merrie is heel erg hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Is voor wel iets onderstandig. Is ook gehoekt in het achterbeen. Merrie beschikt over heel royale hoeven. De stap is ruim en voldoende taktmatig. De draf is ook ruim en voldoende, maar mist daarbij wat oprichting. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 60, een hele grootramige, langgelijnde merrie die ook nog voldoende jeugd heeft. Heeft ook een voldoende lange hals, maar mist daarin wat nek. Zou ook iets meer kap in de hals kunnen tonen. Merrie heeft een iets steil schouder, maar wel met voldoende lengte. Is ook voldoende gesloten in de bovenlijn. Het beenwerk is hard en droog, is van goede kwaliteit. Heeft ook royale hoeven, is verder ook correct gesteld in het achterbeen. In de stap laat hij een hele ruime en actieve pas zien, ook met veel lichaamsgebruik. Dus in de stap waardeert deze merrie zich heel erg op. En de draf is ook ruim, met voldoende buiging in het achterbeen. Zou daarbij iets opwaartser en iets sneller kunnen aantreden, maar vanwege de hele goede en ruime stap wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een ster 2e premie. En dan op kop geplaatst in deze rubriek is nummer 65. Een langgelijnde merrie die misschien iets jeugd mist, maar wel veel ras heeft. Ook voldoende verticale hals. Heeft heel veel lengte in de schouder met een goede bovenlijn. Ook veel lengte in het kruis. Het beenwerk is hard en droog. Is wel iets gehoekt in het achterbeen. De stap in de beweging waardeert deze merrie zich heel erg op. Merrie heeft een hele ruime en taktmatige stap. Is correct in de bewegingsafloop voor. En in draf laat ze een opwaartse draf zien met een goed achterbeengebruik en een goed zweefmoment. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. Eigenaren gefeliciteerd met het resultaat. Ik zal alleen de uitslagen doen in het Engels hoor. Dankjewel Corrie voor de uitleg van deze rubriek. De eerste groep. The result of category number 6, full book mares for entering in startbook. Number 59 accepted in the startbook with a 3rd premium. Number 60 accepted in the startbook and declared star with a 2nd premium. Number 61 accepted in the startbook with a 3rd premium. 62 was absent. 63 is accepted in the startbook with a 3rd premium. 64
is accepted in the stud book without a premium. 65 is accepted in the stud book with and star with a second premium. And 96 is accepted in the stud book with a third premium. Dan mag de volgende groep 3-jarige merries naar de voorstelling komen. Nummer 66 tot en met 72. In deze rubriek zijn nummer 70 en 71 afgemeld. In de hoeken nou, in de hoeken. In de hoek lukken. In de hoek. Tuurlijk, ze moeten in de hoek. Mooi braaf, mooi braaf. Kom maar, kom maar, kom maar. Volgens mij hebben we de groep weer compleet. Jiska van de Aasterkooi op kop nummer 66 als eerste. En Alwin Malharren bij nummer 67. Jeske van de Peesterhoeven. Bartleman Ulbert. Bij nummer 68. Juna van de Hinderwende. Herman Dries. 69. Los Angeles van Henswoude. Heikeman Michael. Goed zo. Kom maar. Mooi braaf. Kom maar. De broers 70 en 71 zijn afgemeld. En de nummer 72
van Aastekooi, geboren op 19 mei 2019. Jonge Alwin, de stamboek Sportmerrie van Harmen, Verstermerrie, sorry, Doreen. De fokker is A. Poortjes uit Oost-Rens. De eigenaar is Tinneke de Boer uit Noordwijk. Alwin maal Harmen, nummer 66, staat opgesteld voor de jury.
presentatie van nummer 66, Jiska van de Aasterkooi, Alwin Malharmen. En dan mag inmiddels nummer 67 naar de baan komen. En nummer 66 zien we straks weer even terug in de baan. En dan mag nummer 67 de baan binnenkomen. Jetske van de Beesterhoeve, geboren op 3 mei 2019. De vader is Bartelen. Noes E. Sterrenmedia uit Ulbert is de moeder. De fokrijgenaar is J. Eckhart uit Peest. Nummer 67 staat inmiddels opgesteld voor de jury.
van de Beestenhoven. Hartelen Ulbert. En dat was de presentatie van nummer 67. Mag inmiddels nummer 68 richting de baan komen. De uitslag van nummer 67. Een heel grootramige, langgelijnde paard die in de bovenlijn nog iets de bespiering mist. Die voldoende ras heeft, wel iets zwaar in zijn hoofd-halsaansluiting is. Heeft een hellend kruis. Het beenwerk is droog, van voldoende kwaliteit. Is gehoekt in het achterbeen, ook week gekoot in het voorbeen. In de draf maakt hij voldoende ruimte, maar mist daarbij het ruggebruik en de souplesse. En mist ook het ondertredende achterbeen. Maar op dit moment is de stap, mist toch de takt, is iedere keer kort lang. Ook in deze gang mist hij het ruggebruik. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 67 is accepted in the start book without a premium. En inmiddels staat nummer 68 opgesteld. Hierna van de hinderwinde Bente. Geboren op 23 mei 2019. De vader is Hette. De moeder is Femke J. van het Zijperland. Ster Sportmedia uit Dries. Fokker is B&M van Wieringen, de Oude Sluis. De eigenaar is mevrouw Van den Berg. De heer Goedelaert. Nummer 68 staat opgesteld. Hette maal Dries.
Merrie met voldoende rasuitstraling, ook voldoende lengte in de hals. In de bovenlijn is hij ook voldoende, iets stijl in het schouder. Merrie heeft een extreem hellend kruis. Dat komt ook tot uitdrukking in het cijfer voor de bouw. Het beenwerk zou ook iets meer kwaliteit kunnen hebben. Merrie is ook erg sabelbenig in het achterbeen. De stap is wel voldoende ruim, maar zou iets krachtiger door mogen stappen. In de bewegingsafloop is hij linksvoor iets Frans. In de draf laat hij wel ruimte zien, maar ook in deze beweging mist hij toch het krachtige onderzettende achterbeen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Number 68 is accepted in the startbook without a premium. Kan met zo'n achterhand. Opgesteld voor de jury, Los Angeles van Henswoude, geboren op 24 mei 2019. De vader is Heike, de moeder is Marina O, een sterk sportmerrie van Michael. De fokker-eigenaar is G.A. Bauma in Oldenborn.
Angelus van Enswoude, Heike, Paul Michael, in eigendom van Paula uit Oldenborn. Nummer 70 en 71 afgemeld. Dan krijgen we nummer 72, Jelske van Bangazaten in de baan. Staan inmiddels klaar. Dus jullie bekijken nog één keer nummer 69. De uitslag van nummer 69. Een hele langgelijnde merrie met veel lengte in het voorbeen. Met een hele lange hals die in de bovenlijn misschien toch wel iets sterker kon zijn. Met name op het ruggedeelte. De merrie is in stap, heeft hij veel ruimte, ook voldoende tact. De merrie die ook in draf veel buiging in het achterbeen heeft, ook een goede draf laat zien. Voldoende opwaartse draf, maar we kunnen deze merrie helaas vandaag niet opnemen vanwege een afwijking in het spronggewricht. Dus helaas, merrie wordt vandaag niet opgenomen. En dan gaan we door naar nummer 72. Jelske van Bangazaten. Geboren op 29 mei 2019. Vader is Nane. Wetterien van Bangazaten. Stedmedier Torben is de moeder. De fokkereigenaar is T.J. Reining ter Gool. Nummer 72 staat opgesteld. Nane, de heer Torben. Dit is ook tevens de laatste in deze rubriek 6b.
En dat is de presentatie van nummer 72. Hilske van de Bangazaten. Nanemal Korben. En in eigen is meneer Reiling. Nummer 66 mag ook naar de baan komen. 72 laten we nog even zo staan. Staat mooi in het zonnetje. En nummer 72 mag als eerste wegstappen en nummer 66 mag volgen. Twee waren terug in deze rubriek. Voor kop. Hilske van de Bangazaten. En nummer 66. Jiska van de Aanstuk voor de tweede plek. In de rubriek 7, 73 tot met 76 om zich klaarmaken om zo naar de baan te komen. Deze waren over graadverhoging, dus die hoeven niet ervoor te stappen. Gaat goed. De uitslag van de tweede groep driejarigen. Twee merries terug in deze groep die beide premiewaardig zijn. Op de tweede plek geplaatst is nummer 66. Merrie die iets jeugdiger kan zijn in zijn bouw, maar wel veel ras heeft. Ook een mooie verticale hals, heeft edel in zijn hoofd. Is voldoende in de bovenlijn, zou misschien op de rug iets meer aansluiting kunnen hebben. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Merrie heeft hele royale hoeven, is ook correct gesteld in het achterbeen. In de stap laat hij een ruime en takmatige stap zien. In de draf is hij nog iets neerwaarts, zou ook iets lichtvoetiger kunnen draven. Heeft wel voldoende buiging in het achterbeen, maar mist zo nu en dan wat de balans. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een derde premie. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 72. Een merrie die nog voldoende jeugduitstraling heeft. Hele langgelijnde merrie met een hele mooie lange hals. Mooie verticale hals. Is voldoende licht in de hoofd-halsaansluiting. Het schouder ligt er goed in.
In de bovenlijst zouden we hem toch graag iets sterker willen zien. Met name op de lendenen mist hij wat aansluiting en bespiering. Ook het kruis zou iets minder hellend kunnen zijn. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. Ook deze merrie beschikt over royale hoeven. Dit is een merrie die zich een beweging wel weer opwaardeert. Heeft een draf die ruim is. Die nog wel iets oprichting mist, maar wel met balans. In de stap laat hij heel veel ruimte zien. Ook takmatig is correct voor. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Voor een eerste premie zou hij toch iets meer aansluiting in de bovenlijn moeten laten zien. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel, Corrie. Opkop dus, nummer 72. The result of category number 6B. Number 66 is accepted in the startbook with a third premium. Number 67 is accepted in the startbook without a premium. Number 68 is also accepted in the startbook without a premium. Number 69 is not accepted in the startbook because of quality of the legwork. And number 72 is accepted in the startbook and declared star second premium. En dan willen we graag de paarden van rubriek 8. Sorry, rubriek 7 naar de baan. Premiekeuring van 4 jaar en oudere stamboekmerries voor sterverwaring. Deze paarden worden gewoon individueel gekeurd. Je hoeft niet in een groep rond te stappen. Vraag nummer 73 gaan we hiermee zo starten. De banen 73 tot en met 76. Naar de baan 1. En u wilt zien we de eerste binnenkomen. Nummer 73, Inke Silke S. Op 11 juni 2010. Vader is Beert. De moeder is Silke Meriamme S. Sterren uit Wolken. De fokker-eigenaar is de maatschap RKA Stoker uit Nijweets. Nummer 73, Beert van Wolken.
Inmiddels zijn we met rubriek 7 bezig. Merries die al eens opgenomen zijn in het stamboek. En nu een gooi gaan proberen om naar een hogere premiering naar ster. En 4 jaar en oudere stamboekmerries. De eerste is nummer 73, Hienke Zulkers. Een van 12 jaar oud. Beertman Lolke, een fokker-eigenaar, maatschap RKA Stoker uit Nijweets. En dat was de presentatie van de nummer 73. 12 jaar oud inmiddels. Leuk om toch paarden van die leeftijd ook nog eens weer terug te zien in de baan. We hebben het altijd over houdbaarheid en duurzaamheid. We willen graag ook wel wat oudere mensen weer terugzien.
76. Heeft de baan verlaten. Inmiddels staat nummer 76 opgesteld. Iris D. Rommelt is de vader. Jantina Floralien D. Stemmeneer Eibert is de moeder. Fokker-eigenaar F. Boringa uit Zebrander-Buren. Nummer 76 staat opgesteld. Dit is de laatste in de rubriek 4 jaar en nou de standboekmerries voor graadsverhoging. Daarna wijken we even iets van het programma. Dan krijgen we rubriek 12 eerst. Dat is de ruim nummer 92. Die komt achter deze rubriek aan. Dus nummer 92 komt zo achter deze rubriek graadsverhoging aan. En daarna gaan we door met de merries, sterrenmerries 4 tot met 6 jaar. Na deze groep doen we even de ruim, de laatste gepland stond, nummer 92. Klappen jongens. Goed zo.
zo. Steunen. Ietsje steunen. Kom maar. Dan krijgen we rubriek 7 weer in de baan. Graafroving 4 jaar en ouder standboekmerries. Op nummer 75, 73 en dan 76. 75, 73 en 76. En zoals ik net al zei, dan krijgen we rubriek 12 hier achteraan. Dat is 1 ruim. Die wordt na deze groep gekeurd. Nummer 75, Visa DS. Van Olaf. Nummer 73, die is ook
jury is draait, nummer 76, eerst opstellen. Dat geef ik voor aan mevrouw Terpstra. De uitslag van de rubriek stamboekmerries voor graadverhoging. 3 merries terug in deze rubriek. Op de derde plek is geplaatst nummer 76. Een merrie die iets jeugdiger opdruk kan hebben voor zijn leeftijd. Ook iets opwaartser gebouwd mag zijn. Is goed in de bovenlijn, heeft een goede aansluiting op de lendenen, mooie brede lendenen ook. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou toch iets meer kwaliteit ook kunnen uitstralen. Is iets smal ook in de hoeven. In de stap laat hij voldoende ruimte zien, maar zou iets actiever door mogen stappen. Het is wel een merrie die zich in de draf wel weer opwaardeert met veel buiging in het achterbeen, maar blijft daarbij wel iets op de voorhand lopen. Deze merrie krijgt vandaag een derde premie. Dan krijgen we nummer 73. Dit is een 12-jarige merrie. De leeftijd hebben we ook iets meegenomen. Een merrie met voldoende ras, ook een goede duurzaamheid, ook veel behang. Is iets naar voren gebouwd, maar heeft een sterke bovenlijn. Zou iets meer lengte in de voorbeen mogen hebben. Een merrie die voldoende is in de kwaliteit van het beenwerk, royale hoeven heeft. Merrie die in de draf veel ruimte laat zien, ook heel veel buiging in het achterbeen, zou ook iets meer oprichting in draf mogen tonen. Deze merrie waardeert zich in de stap heel erg op, heeft een hele ruime en taktmatige stap met een goed ruggebruik. En vanwege deze goede stap en de duurzaamheid wordt deze merrie vandaag ster verklaard met een tweede premie. Hierin en op kop geplaatst in deze rubriek is een 5-jarige zogende merrie. Dus een merrie met een goede rasuitstraling, horizontaal gebouwd, heel veel lengte in het voorbeen. Heeft een verticale hals. Is voldoende sterk in de bovenlijn, maar mist op dit moment iets de bespiering in de bovenlijn, wat ook komt doordat ze zogend is. Het kruis is iets hellend. Het beenwerk is hard en droog, wel iets week gekoot. Merrie laat een ruime en taktmatige stap zien. In draf mist ze op dit moment toch iets kracht en een snel aantredend achterbeen. Maar deze merrie heeft een IBOP gelopen met een 7 voor stap en een 7 voor draf. En deze beide 7's hebben we meegenomen in de beoordeling. En deze merrie wordt ook stamboekster met een tweede premie. The result of category startbook mares for upgrading. 73 is accepted, is declared star with a second premium. Number 74 is absent. Number 75 is also declared star with a second premium. And we take in consideration her marks for the IBOP test. And number 76 is a third premium. Iedereen heeft naam en uitgenodigd in deze volgens mij. En ook op nummer 75, Frisa DS, Nane Man Olof, van BD de Wilgen. Fokkers eigenaren van harte gefeliciteerd.
Mooi om te zien van een paard van 12 jaar of dan moet men die nog weer terugzien in de baan en dan bekroond wordt. Onze duurzaamheid dat deze merrie dan ster wordt. Dan wijken we even iets af van het programma. We gaan niet door met rubriek 8, maar we gaan even naar rubriek 12. Een ruim nummer 92 komt in de baan. En inmiddels staat deze ruimte ook al opgesteld. Levi's B. Tiede maal Maaike B. Kroonde Haarmerrie van Tjallen. Fokker-eigenaar A. Ransma Rit Marsum. Nummer 92. Levensterrein van vandaag staan opgesteld. Tiede maal Tjallen. De ruim nummer 92 staat opgesteld uit de rubriek 12. Daarna gaan we door met rubriek 8, predikeuring van 4 tot en met 6-jarige stermerries. Deze merries komen natuurlijk naar de keuring, om misschien wel een doorverwijzing te krijgen naar de centrale keuring straks in september in Harig. Dus de nummers 77 tot en met 80 kunnen zich gaan klaarmaken. Nummer 81 is niet aanwezig. En we hebben 97 als bijschrijving en daar zal ik u zo de gegevens van geven. We gaan eerst kijken naar nummer 92.
De uitslag van nummer 92 is een 3-jarige ruin. Een ruin met veel rasuitstraling, die ook voldoende jeugdig nog in zijn bouw is. Een ruin die heel evenredig gebouwd is, ook horizontaal gebouwd. Met veel front en lengte in de hals, ook een lang kruis heeft. Het beenwerk zou wel iets meer kwaliteit kunnen tonen. In de stap is ruim, zou iets actiever kunnen aanstappen. In de draf laat hij veel ruimte zien, ook veel buiging in het achterbeen. Deze ruim wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. The result of category number 12. It's Dat is natuurlijk een mooi resultaat voor nummer 92. it's a 3-year-old Tiedemal Tjalle. gelding. It's a good racial type, good build with a walk with long strides and a good trot. We accept him in the startbook and declare him star with a second premium. Dan gaan we over naar de volgende rubriek. 4 jaar en ouderen. 4 tot en met 6 jaar sterrenmerries. Die willen we graag naar de vooropstelling. Rubriek 8. Deze paarden hoeven niet in de groep rond te stappen. Ze kunnen gewoon direct individueel in de baan komen. Het mooiste zou zijn om katalogers volgen, maar soms lukt dat niet altijd. Maar de eerste is nummer 77, Brit van de Zonnebloem. Geboren op 26 mei 2016. De vader is Pier. De moeder is Lente van de Zonnebloem, sterrenmerrie uit Uldrik. De fokkereigenaar is A. Hofkamp uit Ter Wispel. Nummer 77 staat voor de jury. In deze rubriek heb ik een afmelding nummer 81, waarop in bijschrijving nummer 97, Amarins, VDM, sterrenmerrie uit Beert, en moedersvader is Heinze, fokkereigenaar is familie HS van der Meulen, Ellingwerf en Grote Vallen. Nummer 97, Amarins, VDM, ster, is een bijschrijving in deze rubriek Beertmaal Heinze. Nou, we gaan eerst kijken naar nummer 77, Brit van de Zonnebloem. Pierman Uldrik, fokkereigenaar A. Hofkamp uit Ter Wispel.
tot en met 6-jarige sterrenmedisch. Nummer 77 mag er zo even terugkomen. Nummer 78 in de baan. Esther van der Marne. Sterrenmerrie uit Torben. Anja van der Marne, kroondeel A, Merrie is de moeder. Moedersvader is Arjen. Fokker D. van Voeken uit Bolsward. De eigenaarsmevrouw Sabina Veenstra uit Zoen. Nummer 78. Hester van der Marne. Torben Mal Arjen. Dit is dan de presentatie van nummer 78, Hester van der Marne. En de combinatie Torben, Mal, Arjen. Nog maar een keer hoor, buitenkant erbij jou, buitenkant. Oh ja.
presentatie van nummer 78 en die zien we zo nog even terug in de baan. Nummer 79, Adelis van Bommelswijn. Een sterkmerrie uit Elias. Sanne TT, de model sport dubbel A-merrie. Dus de moeder van deze merrie. De moedersvader is Alwin. Nummer 79, Adelis van Bommelswijn, Elias Mal, Alwin staat opgesteld voor de jury.
Nielsen. Sterrenmerrie van Maurits is de moeder. Fokker-eigenaar Hendrik Eppinga uit Oude Meerdum. Henke van Kippenburg. Nummer 80 staat opgesteld. Voor de jury, rubriek 8, 4 tot en met 6-jarige sterrenmerries. En waarom komen deze sterrenmerries op de keuring? Ze willen graag vandaag proberen een doorverwijzing te krijgen naar de centrale keuring straks in Harig in september. Op die keuring worden weer de voorlopige kroonpredicaten vergeven. Dat is de presentatie van nummer 80. Henke van Kippenburg. Julius van Maurits. Nummer 81 is niet aanwezig. Maar we hebben wel een bijschrijving, nummer 97. Amerins, VDM. Sterrenmerrie Weert.
is dan ook de laatste in deze groep. 4 tot met 6-jarige stemmees. Overgaan in stap. De wijswijzing in de rubriek. Amarens, GDM, Weerman, Heinze.
groep 4 tot en met 6-jarige sterrenmerries. Het grondvolk op nummer 79. Dan 80, 97, 77 en 78. Rubriek 8, 4 tot en met 6-jarige sterrenmerries wil in de volgende binnen hebben. 79 volgende op. Daarachter nummer 80, dan 97, 77 en 78. Welke van deze paarden krijgen die doorverwijzing straks een centrale keuring in HD in september? Merk op dit moment nummer 79, 80, 97, 77 en 78. De jury uit. En geeft de microfoon aan mevrouw Tennerstra. De uitslag van rubriek 8, 4 tot en met 6-jarige stermerries. Een hele mooie rubriek met allemaal goede stermerries die
toch ook veel kwaliteit hebben. Het zijn allemaal al stermerries, daar moeten we rekening mee houden. Nummer 77 staat onderaan in deze rubriek. Wel een merrie met veel ras, ook een heel evenredig gebouwde merrie. Met voldoende rek in de bouw. 78, sorry. Een voldoende voorbeenlengte is iets hellend in het kruis. Dus iets gehoekt ook in het achterbeen. Het beenwerk is voldoende droog. En de stap is ruim en taktmatig. Deze merrie laat ook een hele goede opwaartse draf zien met veel souplesse. Helaas kunnen we deze merrie vandaag geen eerste premie geven. En dat zit met name in een erg toontredige bewegingsafloop in het voorbeen. Dus een hele goede stermerrie met fijne beweging. Maar vandaag geen eerste premie. Nummer 77, ook een stermerrie met veel rasuitstraling, veel behang. Een evenredig gebouwd paard die iets lengte in het voorbeen mist. Met een goede bovenlijn, is iets hellend in het kruis. Het paard heeft voldoende kwaliteit in het beenwerk. Is ook correct in de bewegingsafloop voor. De draf heeft voldoende kracht, veel buiging in het achterbeen, maar mist daarbij iets souplesse en ruggebruik. Helaas kunnen we deze merrie vandaag ook geen eerste premie geven, omdat de stap op dit moment te beperkt is en meer tact en ruimte moet laten zien. Nummer 97, paard met heel veel front, ook een lange hals, heeft voldoende rasuitstraling, heeft een iets lang hoofd. Paard dat ook iets naar voren gebouwd is, iets de lengte in het voorbeen mist. Wel een paard met een hele goede schouder. Het beenwerk zou op dit moment toch meer kwaliteit moeten tonen. Hij is ook iets recht in het achterbeen. In de stap is hij voldoende taktmatig en ruim. Zou iets actiever door mogen treden in de stap. Paard heeft een goede en krachtige draf laten zien. Met goede buiging in het achterbeen. Ook deze merrie krijgt vandaag helaas geen eerste premie. En het zit vast op de kwaliteit van het beenwerk. Dan als tweede geplaatst in deze rubriek een 4-jarige stermerrie die nog heel veel jeugduitstraling heeft. Ook een merrie met een goede voorbeenlengte, is horizontaal gebouwd. Merrie heeft heel veel lengte in de hals met een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Schouder is iets steil. De bovenlijn is sterk. Merrie heeft wel een iets lang kruis. In de stap is hij taktmatig en voldoende ruim. In de draf laat hij een opwaartse draf zien met heel veel buiging in het achterbeen. Deze merrie krijgt vandaag een eerste premie. En daarmee een uitnodiging voor de centrale keuring. En op kop geplaatst nummer 79, ook een 4-jarige merrie. Merrie met heel veel statuur, ook heel veel rasuitstraling, veel behang. Edel hoofd, mooi verticaal in de hals. Heeft heel veel front met een hele lange royale schouder, goede bovenlijn. Beenwerk is van goede kwaliteit. In stap zouden we wel iets meer lengte in de pas willen zien, ook een actievere stap willen zien. Is in zijn voorbeenafloop iets toontredend. Maar een paard wat zich in draf heel erg opwaardeert, heeft een hele opwaartse en heel erg krachtige draf. Met veel techniek in het achterbeen, ook veel balans. Ook deze merrie krijgt een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Eigenaren gefeliciteerd.
is dik. The result of category number 8, number 77 is not invited for the central curing. 78 is also not invited for the central curing. 79 is first premium star mare and invited for the central inspection. Prachtig resultaat in deze groep. Number 80 is also a first premium star mare invited for the central inspection. And number 97 is not invited for the central inspection. Ontzettend bedankt voor de deelname. Dan hebben we de 2 kopnummers. Prachtig Elias. En een hele mooie Julius, nummer 80. Ook volgens de eigenaar van harte gefeliciteerd. Deze 2 paarden, 79 en 80, zien we u vanmiddag terug voor het kampioenschap. Dan gaan we snel door met rubriek 9. Premiekeuring van 7 jaar en oudere stermerries. In rubriek 1 afmelding nummer 84 is niet aanwezig. Nummer 84 is niet aanwezig. Maar we gaan beginnen met nummer 82 en die komt al aan de baan. Hitske van de Wegeling. En 86 zijn afgemeld. 84 en 86 zijn afgemeld. Nummer 82 is 16 mei 2010 geboren. Inmiddels 12 jaar oud. Jesse Malriepke. De fokker is mevrouw G. van der Veer, Jelma en Tijnje. En eigenaren zijn B.E. van der Veer en wetenschapper Tijnje. En u ziet achter de ster 3 maal een aanstaan. Dat houdt in dat deze zich in de sport, in de aanleg, zeer verdienstelijk heeft gemaakt.
maal Rietke. Dat staat nog even rond. Hij opstellen. Hij mag zo terugkomen. En na 82 komt 83. En zij staat inmiddels opgesteld, nummer 83. Nienke van het Rijnshield. Geboren op 24 maart 2012. De vader is Tjouwer. De moeder is Carina van het Rijnshield. De stemmer uit Wiebe. De fokker is Elke Wiersma uit het Dampwoude. De eigenaar is de heer D. Jonebomer uit Beetje Gas. Opgesteld staat nummer 83. Tjouwer maal Wiebe. En dat is het mooie van deze groep. 7 jaar en oudere stemmen is. Hier zien we ook wat oudere paarden. 10 jaar oud inmiddels. En in deze drie krijgen we hier na deze Nienke nog eentje, nummer 85, nummer 84 en nummer 86 zijn afgemeld. De 84 en 86 zullen wij vandaag niet zien. Maar we gaan eerst kijken naar nummer 83. Presentatie van nummer 83, Nienke van Rijnshield.
78, 83 de baan verlaten heeft. En dan mag nummer 85 zich opstellen voor de jury. Veren van Wilsterpracht. Ster Sport. Triple A. De vader is Wieberen. En de moeder is Lokke van Wilsterpracht. Een Ster Sport dubbel A Merrie van Jasper. Fokker eigenaar J-Pracht Wilgen. Nummer 85, Veren van Wilsterpracht. Een baan gaat ook al in de sport. Veel bewezen heeft. Dit is de laatste in deze rubriek en we gaan zo de naam van rubriek 10 naar deze ring. Trainingkeuring van Kroonmees. Deze rubriek 7 jaar en ouder Merries
3 paarden terug in deze baan. En wel in de volgende volgorde. Als eerste nummer 85. Nummer 85 mag als eerste binnenkomen. Dan 82 en dan 83. Dus 85, 82 en 83. Gekeurd in deze rubriek, al 3 mogen zo weer terugkomen. 7 jaar en oudere sterrenmerries. Geldt hetzelfde voor deze groep als voor de groep 4 tot en met 6 jaar sterrenmerries. Deze merries kunnen dus een uitnodiging krijgen om straks naar de centrale keuring te komen in september in Harig. En 7 jaar en ouder kan daar geroemd worden, maar kan zelfs ook model worden. Maar zoals we allemaal weten, dat gaat allemaal niet vanzelf. Ik geef het woord aan mevrouw Terpstra. De uitslag van de rubriek 9, de premiekeuring van 7 jaar en oudere sterrenmerries. Allemaal kwaliteitsvolle sterrenmerries in deze rubriek. Als derde geplaatst is nummer 83. Een merrie met heel veel ras. Opgemaakt door het edelhoofd en het vele behang. Is verder sterk gebouwd. Het voldoende in de bovenlijn is ook voldoende lengte in het kruis. Is correct gesteld in het achterbeen. Een hele grootramige merrie ook met een lange hals en veel front. Je ziet ze kort in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit. In draf laat ze voldoende ruimte zien, maar blijft daarbij erg op de voorhand lopen en zou het achterbeen iets actiever onder de massa mogen plaatsen. De stap is op dit moment toch de bottleneck voor de eerste premie. Ze blijft in stap steeds kort lang, zou takmatiger mogen doorstappen. Dus vandaag voor deze merrie geen uitnodiging voor de centrale keuring. Nummer 12 is een 12-jarige merrie die in de bouw lang gelijnd is, die wel iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Nog sterk in de bovenlijn, wel iets hellend in het kruis. Het beenwerk zou toch iets meer kwaliteit mogen hebben. In stap toont ze
Het achterbeen is iets gehoekt. In stap toont ze voldoende ruimte en een voldoende aantredend achterbeen. Is in de voorbeenaflopen toch redelijk toontredend. In draf laat ze veel ruimte zien met veel buiging in het achterbeen, maar mist daarbij nog iets de oprichting. Ook deze merrie krijgt vandaag geen uitnodiging voor de centrale keuring. Het zit met name vast op de kwaliteit van het beenwerk. Met name de weekgekootheid in het achterbeen. Dan op kop geplaatst in deze rubriek is nummer 85. Een 8-jarige merrie die veel rasuitstraling heeft. Ook verticale hals. Een heel sterk gebouwde merrie met een hele sterke gesloten bovenlijn. Is correct gesteld in het achterbeen. Heeft ook droog en hard beenwerk. In stap laat ze voldoende ruimte en tact zien. En deze merrie draaft met veel balans en een heel sterk gebruik van het achterbeen. Deze merrie krijgt vandaag een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel Corrie voor de uitleg van deze groep. 7 jaar en oudere stemmerries. The result of category number 9, Star Mares, for the invitation for the central inspection. Number 82 is not invited for the central inspection. Number 83 is also not invited for the central inspection. And number 85 is invited for the central inspection with a first premium, very strong built mare with a good walk and a very strong trot. Mooie merries. Bewaard gebleven. Met veren van wildste pracht. Sport, triple A. En deze volgens mij zin in. Laten we gaan, Gerwijzer. En zo gaan we steeds hoger in premiering. Wanneer het de stermerries gaat. We gaan naar rubriek 10. Om natuurlijk weer een uitnodiging te krijgen straks naar de centrale keuring. En deze is van 2014, Tetske van de Meesterhoeve. Kroon Sport AA. Tjouwe Mal Gulbert. Fokker-eigenaar J. Eckhart uit Peest. Wanneer ze 7 jaar en ouder zijn. En ze worden uitgenodigd voor de centrale keuring. Dan kunnen ze
daar een fooi doen naar het modelpredicaat. Nummer 88, Tetske van de Beesterhoeven, Tjallermaal Ulbert, staat opgesteld. Kroon Sport dubbel A. En dat was de presentatie van nummer 88. Tetske van de Beesterhoeven, Tjallerman Ulbert, in eigendom van J. Eckhart uit Peest. Heeft de baan verlaten, dan krijgen we nummer 87 in de baan. Escada M. Kroon Sport dubbel A. Geboren op 25 maart 2009. Duitsen is de vader. Pensie van de ketting sterpreferent is de moeder. De moeders vader is Teunus. Fokker is M. Migun uit Deurningen. En de eigenaar is Tineke de Boer uit Noordwijk. Nummer 87 staat opgesteld voor de jury. Escada en Duitse Maal Teunus.
presentatie van nummer 87, SKAN. Inmiddels 13 jaar oud. Dan krijgen we de baan nummer 89. Veronique W.E. Kroon Sport AA. Geboren op 1 juli 2019. Vader is Reinder. Renske van de Kortlees. Ster Sport A. Is de dochter van Jasper. Fokker, de heer Wielerga uit Kolmerswaard. De eigenaar is mevrouw F. Jong Haasma uit Ternate. Nummer 89 staat opgesteld. Veronique W.E. Kroonsport. Reinder maal Jasper. En dat is ook tevens de laatste in deze rubriek Kroonmerries. En dan is de rubriek 11. Dus deze paarden kunnen zich ook klaar gaan maken. 2 modelmerries in deze rubriek. Nummer 90 en nummer 91. Allereerst zijn we nog met de rubriek 10 bezig. Premiekeuring van Kroonmerries. Merries die naar deze keuring zijn gekomen om te gaan proberen om een doorverwijzing te krijgen naar de centrale keuring straks in Haring in september.
2. En dan zetten we de catalogusvolgorde gewoon een keer andersom. Dan mag 89 voorop, 88 daarachter en dan 87. Drie hele mooie kroonmerries. Twee van 8 jaar en één van 13 jaar. Maar de vraag blijft natuurlijk, zijn ze mooi genoeg? En bewegen ze goed genoeg om straks zich nog een keer te presenteren op de centrale keuring in Harig in september. De uitslag van de rubriek kroonmerries is een hele sterke rubriek met 3 prachtige kroonmerries. Op de derde plek is geplaatst nummer 87. Dat is een 13-jarige merrie die heel veel duurzaamheid toont. Ook nog heel goed in elkaar zit met een sterke bovenlijn. Merrie heeft veel rasuitstraling, een verticale hals en een goede bovenlijn. Het beenwerk is van heel goede kwaliteit, het is echt nog keihard. De stap is heel ruim, zou je misschien iets actiever kunnen doortreden, maar laat heel veel tact zien. Deze merrie draaft heel opwaarts met veel front, ook heel veel buiging in het achterbeen, heel sterk en krachtig achterbeen. Deze merrie krijgt vandaag een eerste premie en een uitnodiging voor de centrale keuring. Op de tweede plek in deze rubriek is nummer 88. De uitslag is denk ik niet meer heel spannend. Nummer 88, een hele grootramige merrie met veel ras, die ook nog veel jeugduitstraling heeft. Wat opvalt aan deze merrie is de lange hals met een mooie lichte hoofd-halsaansluiting. Ook deze merrie beschikt over een goede bovenlijn, is mooi in verhouding in de bouw. Heeft hard en droge beenwerk met een ruime stap die voldoende actief is. Deze merrie heeft een hele lichtvoetige draf laten zien met veel oprichting, een goed achterbeengebruik en veel balans. Dus ook deze merrie zien we graag terug op de centrale keuring. En aan kop geplaatst in deze rubriek is nummer 89. Een 8-jarige merrie met heel veel ras, ook een grootramige merrie met veel statuur. Verticaal in de hals is, die een hele mooie schouderpartij heeft. Ook een sterke bovenlijn, is hard en droog in het beenwerk. Is correct gesteld ook in het beenwerk, laat een ruime en taktmatige stap zien. En in de draf laat ze een opwaartse draf zien met heel veel buiging en kracht in het achterbeen. Ook met een heel goed ruggebruik. Dus ook deze merrie zien we graag terug op de centrale keuring. Eigenaar gefeliciteerd met het resultaat. Dankjewel, Corrie, voor de uitleg. Prachtig resultaat. The result of category 10.
All three mares are invited for the central inspection and have got a first premium. 7 jaar en ouder. Dus zij kunnen straks ook een gooi gaan doen op de centrale keuring naar het hoogste predicaat, het modelpredicaat. Maar dat is nog even weer een andere weg die we moeten gaan lopen. In ieder geval, dit hebben ze behaald. Nummer 89 op kop, 88-2 en 87-3. Even voor het kampioenschap. Nummer 89 is geen lid van deze vereniging, dus die doet niet mee voor het kampioenschap. Daarom nodigen we 88 en 87 uit voor het kampioenschap 7 jaar en oudere merries. Dus 88 en 87 komen vanmiddag terug, direct na de middag, voor het kampioenschap. Dan zouden we graag de 2 modelmerries naar de baan willen hebben. Rubriek 11, de laatste rubriek van deze ochtend. Ja, merries die eigenlijk, of die hebben alles al beleefd in de keuringsbaan. Zijn model, het hoogste van het hoogste al behaald. Het is natuurlijk prachtig om te zien. Deze merries hoeven zich niet meer via een fokdag te plaatsen voor de centrale keuring. De modelmerries worden sowieso uitgenodigd. Maar het is geweldig om te zien dat deze paarden hier zich even laten presenteren. Daar gaan we ook even van genieten, denk ik. Als eerste mag, die komt al dansen binnen, Sanne TT, nummer 90. En Alwin, uit een sterk preferente merrie van Beert. De fokker is G.H. Timmer uit Tiel. En eigenaar is J.J. van Meulen uit Broek Noord. Sanne TT is daarop gesteld. Model Sport AA. Zo ik al aangaf, ze hoeven zich niet meer via een fokdag te bewijzen om naar de centrale keuring te komen. De modelmerries worden gewoon elk jaar uitgenodigd om naar de centrale keuring te komen. Het is natuurlijk prachtig dat we ze hier wel op de fokdag zien. Dat is er dan nog wel te halen voor zo'n merrie vandaag. Ja, wie wordt er vandaag op deze 70ste fokdag van het whiskyrijden? Wie wordt er hier de dagkampioen? Wordt dagkampioen? Deze paarden zijn wel eens gewend in de keuringsbaan, dus u mag rustig even iets applaudisseren.
Ja, en dat hadden we ons jaren terug niet kunnen voorstellen. Maar deze merrie heeft dit jaar 3 veulens gebaasd. 3 merrieveulens. Maar niet de merrie zelf. Maar het zijn wel nakomelingen uit die merrie. En dan wordt opgesteld nummer 91, Valentina van der Ridderdiek. Modelsport AAA. Een paard dat zich zowel in de keuringsbaan, maar ook in de sport zich al bewezen heeft. Ook een Alwin. De moeder is de stemmerrie Winnie Utema. En dat is de stemmerrie uit de Hengst Fritse. De fokker is mevrouw A. Duiven Lettinga uit Hartwerd. De eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Nummer 91 staat opgesteld. We gaan ook weer genieten van deze prachtige, mooie modelmerrie. En dat was de presentatie van nummer 91, maar 90 ook in de baan komen. Er mag 91 voorop en 90 mag volgen. Al even iets afstand. Natuurlijk gaan we even genieten van deze 2 prachtige paarden. Zowel in de sport hebben ze zich al bewezen, maar ook zeker in de keuringsbaan. 2 prachtige kapitale modelmerries. En ik geef denk ik de microfoon zo aan Corrie Kerkstra. We kijken nog een beetje bedenkelijk, maar ik denk dat het even al. Ja, kom hier rond. Blijf jij maar even staan zitten.
Ja, de uitslag van de modelmerries. Wat moeten we ervan zeggen? Ze kijkt wel bedenkelijk, maar we hebben als drietal heel erg genoten van deze rubriek. Wow, wat een sterke modelmerries. Ja, dan sta je op de tweede plek, maar er zat niet veel verschil in tussen de eerste en de tweede plek. Nummer 90, veel ras, veel front, sterk in de bovenlijn. Is beschikt over een ruime stap en een hele krachtige draf. Met een opwaartse lichaamshouding, ook een goede buiging in het achterbeen, veel balans. En verdiende eerste premie en wat een kwaliteit. Echt dik verdiend. En dan het koppaard in deze rubriek. Een paard met echt een extreem goede rasuitstraling. Wat een edelheid, een edel in het hoofd. Hele sierlijke belijning en goede bovenlijn. Hele mooie schuine schouder met veel lengte. Kwaliteit in het beenwerk. Goede hoeven, correct gesteld. Met een hele ruime, krachtige stap. En een draf zoals we hem heel graag willen zien. Opwaarts met een heel goed achterbeengebruik. Goed gebruik van het lichaam. Veel balans en souplesse. Ja, echt een toprubriek. Eigenaren gefeliciteerd. Allebei met de eerste premie. Dankjewel, Corrie. Category number 11, the judging of the model mares. Two good model mares in this category. A lot of quality in the build and also in the walk and the trot. They are both invited for the central inspection. Modelmerries. We zien ze natuurlijk vanmiddag ook weer terug, allebei. Voor het kampioenschap. Dan zullen ze zich toch nog een keer moeten bewijzen. Het is inmiddels 5 voor 1. Er is een redelijk mooi schema. We houden het programma aan. Om 1:30 gaan we verder met een kleine showrubriek. En daarna gaan we de kampioenskeuring doen. Dus we gaan even met z'n allen bijkletsen. Even wat drinken, even wat eten. En dan gaan we straks om 1:30 weer verder.
2, een minuutje over half 2. Dus we willen graag met het middagprogramma beginnen. Een middagprogramma die uit vele onderdelen bestaat. We beginnen met een show van een aantal dekhengsten. Daarna gaan we naar de kampioenskeuringen in alle rubrieken. Jeugd, oude merries, algeheel kampioenschap. En daarna krijgen we wat rubrieken onder het zadel. Zowel voor de jeugd als voor de oudere ruiters. Maar we gaan eerst beginnen zo met de presentatie van een aantal dekhengsten. En als eerste krijgen we in de baan, als ik het goed begrepen heb, de hengst Holter 513. We zien hem inmiddels al op het spoorterrein voor de wagen rondstappen. Als ik het goed begrepen heb, dan krijgen we Holter, dan krijgen we Friso, en we krijgen Waander, en we krijgen Bartelen. En we weten natuurlijk, er wordt op het moment veel gepraat over inteelt, over verwantschap. En misschien nog een heel mooi voorbeeld van een hengst die we op dit moment zo in de baan krijgen is Holter 513. Een hengst die heel laag verwant is. De laagst verwante KNSP stambokhengst. Hij stapt nog wat rond op het voorterrein, maar volgens mij mag hij wel naar binnen komen. En natuurlijk verwachten we van Koopmans dat er straks even een leuk muziekje achter komt. Oh sorry, van Joop. Ik zie Joop niet, maar Joop, je gaat ons wel even voorzien van mooie muziek bij deze prachtige dekhengsten. Wat ze hebben opgegeven, ja, klopt. Goed zo, Joop. Holter 513, triple A. Zien we hier voor de wagen. Voor concours eigendom van Olaf Visser en Kaas van Te Drachten. Staat op het treinstation Visservuring Te Drachten. De fokker is de familie Constant en Visser. Zoals ik net al aangaf. De laatst verwante KSPF stambokhengst. Dus wat dat betreft ook een aanwinst voor de fokkerij. De vader is Fabe. En komt er de sterkpreferente en tweevoudig hengstenmoeder van Kars 362. Gevolgd door een sterkpreferente merrie van Naan. Even mooi opgesteld. En vaak, als de dekhengsten wel applaus krijgen, dan worden ze er vaak alleen maar mooier van. Holter 513. Al dus een goede bewerkbaarheid en fijne karakter, veel schoudervrijheid, een mooie houding en een opvallend voorbeengebruik. Stellen we de beker op en dan gaan we weer op de andere hand. Achter de lijn, snelle vurie. Geef nog een applaus. En dan willen we graag zo dat je nog even opstelt en een mooie prachtige borstbloemen in ontvangst neemt. En dan willen we nog even een paar hele mooie ereronden zien. Ontzettend bedankt
Mooie foto's. En dan gaan we nog één keer een paar ererondes maken met Volter voor de concours-wagen. Volter 513. De laatstverwante KFPS van Boekeens. Dus bijna te gebruiken alweer een merrie. Dankjewel Melle voor de presentatie. Dan gaan we snel door met de volgende. Ons lopen al een tijdje in de voorstellingen en dat willen we ook graag doorwerken. Het is warm. En volgens mij is Henny Roffel bijna klaar om Friso 518 te presenteren. 5 jaar oud. Een stokmaat van 1,67. Prachtige maat voor een bekengst. We gaan even kijken hoe Friso het oppakt. Volgens mij heeft hij er niet zo moeite mee. En misschien een klein applausje wordt hier wel wat vrolijker van. Wordt hij alleen maar mooier. Hessel, maal Jiste, maal Anton, maal Doeken. Winnaar van de Horse to Fly competitie 2021. Reservekampioen Alraco 2021. Fries kampioen Indoor 2022. Reservekampioen Nederlands kampioenschap 2022. M2 geclasseerd inmiddels. Straks herdenking bij Harry van Middellaan. Prachtig voorgesteld door Henny Roffel. De zadel. Een hele mooie draf. En iets verzamelen. Hij heeft heel veel capaciteit in de sport, wat hij al bewezen heeft, maar wat gaat hij nog doen de komende jaren? Hij is in ieder geval in goede handen van Henny. Laten we misschien even een mooie galop zien, ja. En dat zien we de laatste jaren en afgelopen woensdag ook op de e-box. Er werden zelfs achteruit gedeeld voor de galop. Daar hadden we een aantal jaren bij het Friese paard niet verwacht dat ze zo goed gaan galopperen. Friso 518, een paard met heel veel sportaanleg. En je mag hem wel even opstellen. Even kijken of je de bos bloemen in ontvangst kunt nemen of dat we die even aan de groen geven. Nou, we zijn hier niet een van de minste en de bangste, dus die gaat dit proberen. Ze lacht in ieder geval nog. Friso 518, Hessel Jisser, maal Anton Maldoeken. Wat een prachtig bloed. En heeft met heel veel sportaanleg. We gaan er zeker dit jaar nog in de baan zien. Het grootste gedeelte van het dekseizoen is voorbij en hij kan nu weer de sport in. Hij blijft vast natuurlijk ook in de sport. Geweldig hengst. Dankjewel voor de presentatie. Dat was Friso 518 met Henny Roffel. Nou ja, en als we over ras en over een Friespaard praten. Dit is ras. Veel manen, veel houding. Wat
Bartelen 472 Sport AAA. Onne maal Tjerk. Inmiddels 2 goedgekeurde zonen, Tjebbe en Teun. En eens met een hele hoge opwaarde qua rastype 116. En inmiddels weer een aantal kroondochters erbij, een modelmerrie erbij. En als u, zoals u ziet, een heet met veel werklust. Prachtige verticale handelstroop. Heel veel ras. Veel manen. Niet voor niets 116 opwaarde rastypen. We stellen hem even netjes op voor het publiek. Een imposante hengst. Binnenkort kunt u hem ook weer waarnemen in een thuisrubriek. En hij komt in Tolbert en in Rijs weer voor de wagen. Bartelen. Eens een prachtig applaus. Maar ook een applaus voor de voorbrengers. Een vriespaard zoals we een vriespaard willen zien met heel veel rasuitstraling. Nog één keer gaan we genieten van Bartelen 472. Onne maal Tjerk. Dan mogen jullie even opstellen, jongens. Dan kunnen jullie de borstbloemen in ontvangst nemen van de vereniging. 70 jaar het Suske Rijthinder. In 1952 begonnen op de ijsbaan in Oldenborn. Vele jaren daar geweest. Na wat omzwervingen. 4 jaar ouder. Daarna in Drachtig vele jaren geweest. En dit jaar voor het eerst hier in Parga. Mooi opgesteld. Nou, nog één keer genieten van het Bartelen. Daar komt hij nog eenmaal. Geweldig bedankt, jongens. En dan gaan we naar de laatste van dit viertal. De hengst Vlaander. Ook een hengst met een lage verwantschap. En die wachten even. Als het goed is, zal deze ook in de lange lijnen gepresenteerd worden. Maandag staan ook bij Visser en Vuring ten achter op het station. En is een eigendom van Merle Vuring en Olaf Visser te Drachten. Wachten nog even maandag. De paarden voor de kampioensrubriek, een kampioenskeuring, de Twenter en de oudere merries kunnen zich alvast gereed gaan houden voor de kampioenschappen straks na deze show. En ik had natuurlijk al de eigenaren en het dekstation
uit Chalbert mogen we zeker niet vergeten. Heeft deze prachtige hengst Wader triple A gefokt. In de lange lijnen volgebracht door Merle Buring. Een zoon van Lodewijk 431 en de stermerrie van Beert, gevolgd door een stermerrie van Oeke. Zo zie je dat je in een redelijk onverwante lijn zit. En daar nog weer achter de sterpreferentenmerrie van Naan. Verderop vinden we natuurlijk de modelpreferente prestatiemerrie Wijkje, de moeder van Tjerk en Tjurren terug in deze hengst. En ook weer een hengst met veel rassenstraling, looplust. We stellen hem even netjes op. Een hengst die natuurlijk aan het begin qua fokkerij zit. Maar uit zijn eerste jaargang Veulens bracht Wander maar liefst 4 kampioenen en 2 reservekampioenen en meerdere eerste premies. Dus een hengst die het ook in de fokkerij zeker niet onverdienstelijk doet. En ook dit jaar heeft hij alweer een aantal kampioenen gebracht. Dus een hengst met heel veel fokkerij, fokaanleg, maar ook in de sport niet onverdienstelijk. Eén keer even in de handen van Olaf. Gaan we één keer genieten van Wander. Geef hem een applaus, Wander. Gefokt door Murkion in Chalbert. Dankjewel. Dan gaat hij nog één keer applaus. Oh, we moeten nog één keer opstellen hier. Ja, Olaf. Je bent al lang niet moe, ben je een jonge vent, dus kom nog even terug. Mag je even de bos bloemen in ontvangen in Holland? Nou, wat heb ik aangehaald? Dan heb ik hem weer in de baan, maar... Kom Olaf, even opstellen jongen, dan mag je zo nog één keer. Ik zou de bos bloemen aan Olaf geven. Wordt de hengst alleen maar mooier van, denk ik. Ah, Olaf, ik liet me niet kennen, Olaf. Eén hand de bosbloemen, de andere hand de leidsels. Eerder dan Merle. Nou, het komt er nog net uit. We hebben nog zuurstof nodig. Is er een HBO? Dankjewel voor de presentatie. Geweldige hengsten hebben we vanmiddag gezien. 4 hele mooie hengsten. Hengsten met veel ras. Prachtige bloedlijnen. Dan zien we nog één keer Wander. En ik moet zeggen, Merle doet het helemaal niet zoveel minder dan. Dankjewel voor de presentatie. Dan gaan we weer naar de orde van de dag. Maar Olaf gaat maar op het bijterrein nog 3 keer rond. Mag ook 4 keer. Nou ja, dan nog 1 keer en dan is het ook echt voorbij. We wachten op nummer 58, die mag naar de baan komen. Nummer 58, het center van Hendrik Ebbingham. We gaan 1 keer genieten van Olaf met Wander.
Dankjewel jongens. En Olaf kan goed slapen vanavond. Wettelen, daar heb je geen last meer van vanavond. We gaan over naar het keuren weer. De jury komt inmiddels weer in de baan. Waar ik terug sta met Esther Leen en Anouk Holman. Die gaan vanmiddag de kampioenen bekendmaken. Kampioenschap Enters en Twenters. De rubrieken waren vandaag niet zo vol bezet. Maar we mogen heel blij zijn dat we er toch een hele mooie bij hadden. Die vandaag gekomen is, en dat is nummer 58. Dus de enige met de eerste premie, dus die mag ik opstellen. Ja, mooi even voor het publiek opstellen, Hendrik. De jury bekijkt er nog één keer. En dan, Hendrik, starten we zo iets richting de uitgang. Andere uitgang. En dan gaan we draven. En dan mag hij opstellen. En dan zal hij gehuldigd worden als jeugdkampioen. Bij de 3-jarigen hadden we helaas dit keer geen eerste premies, dus dan zullen we ook geen kampioenschap hebben. We gaan zo wel over naar het kampioenschap 4 tot met 6 jaar en dan willen we graag al de nummers 79 en 80 naar de voorstelling. We gaan eerst genieten van dit hele mooie Twenter, nummer 58. En het is ook tevens de kampioen van vandaag van de jeugd, dus u mag hem rustig even applaudisseren. Nina van Kippenburg, geboren op 7 mei 2020, dus 2 jaar oud. Simon Maurits, fokkereigenaar Hendrik Edliga uit Oude Midden. Ja, dit was de presentatie van het Twenter voor het jeugdkampioenschap. Een luxe Twenter met veel rasuitstraling, ook veel grond, verticaal in de hals. Een goed gebouwd Twenter die ruim en klaar gestapt en die een hele mooie soepele draf laat zien met een goed achterbeengebruik, ook een goed ruggebruik. Dus een terechte jeugdkampioen. Eigenaar, gefeliciteerd. Dankjewel. Ja, er was even een discussie of we de blind op de kop moesten doen, maar dat doen we dan vandaag maar niet. Er speelt natuurlijk heel veel. En laten we ook niet vergeten dat die regels misschien ook wel in de banenhouderij zijn invloed kunnen hebben. Dus laten we met z'n allen attent blijven. Maar vandaag houden we het mooi bij de regels.
blauw. Een geweldige mooie merrie. Deze merrie zien we. Een geweldig mooie Twenter. En ik ga ervan uit dat we die straks in de centrale keuring weer terugzien. Ik zal het even aan Hendrik vragen. Hendrik, zien we deze op de centrale keuring weer terug? Ja hoor, dat is wel de bedoeling. Goed zo, jongen. Wemkes. Ja, die meiden zijn zo fanatiek, die gaan de volgende dag poetsen, Hendrik. Even een prachtige foto. Van deze hele mooie jeugdkampioen. En zoals Hendrik al aangaf, we gaan deze straks in september weer terugzien op centrale keuring. Nou, dan gaan we nog even genieten van een hele mooie ereronde. Lieke van Kippenburg, in eigendom van Hendrik Eppinga. Een geweldige merrie. En merrie die we straks in september weer terugzien in Haarlem. Dankjewel voor de presentatie. Nummer 58. Jeugdkampioen. De punten te krijgen in de hier in Malaga. Dan gaan we naar het kampioenschap 4 jaar en ouder. 4 jaar, 4 tot en met 6 jaar. Dus het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar krijgen we 2 merries terug. Nummer 79 en nummer 80. Die willen we graag samen mooi instappen in de baan. En dan daarna mag er 1 de baan verlaten en dan gaan we 1 voor 1 draven. En dan gaan we naar een kampioen en een reservekampioen aanwijzen. Ze komen inmiddels in de baan nummer 79. Hadewig van Bobbelstein. Stemmerrie uit Elias. De moeder hebben we vorige natuurlijk gezien, hebben we van genoten. De modelmerrie Sanne TT. En Sanne TT is een nazaat van Alwin. Hadewig van Bobbelstein, 79. Elias van Alwin. Dan krijgen we nummer 80. Hinke van Kippenburg. Een stemmerrie uit Julius. De moeder is Tooske van Schildhuizen. Een stemmerrie uit Maurits. Fokker-eigenaar Hendrik Eppinga, Oude Midden. Twee prachtige merries. Nummer 79 en nummer 80. 79 even naar de jury komen en nummer 80 mag even de baan verlaten. Even recht naar de jury toe stappen. Dat is de kant om. Even mooi recht naar de jury. Even een klein stukje nog doorstappen en dan 1 ronde draven.
opgesteld. Nog één keer bekeken. Het gaat natuurlijk wel om het kampioenschap. Even een klein stukje wegstappen. En dan mag je zo overgaan in de RAF. Nummer 79, Arvid van Bolstein. Elias van Alwin. Eén keer voor de hoofdtribune langs. Genieten we nog één keer van nummer 79. En dan mag nummer 80 langzaam de baan in. Voor geweest. En inmiddels staat nummer 80 voor de jury, Wienke van Kippenburg. De 4-jarige stermerrie uit Junius. Tooske van Vielzuizen is een stermerrie uit Maurits. De fokker-eigenaar is Hendrik Eppinga uit Oude Midden. Beide merries 79 en 80 vanmorgen al een aanwijzing gekregen om zich te presenteren op de centrale keuring. Maar nu gaan ze nog even voor het kampioenschap of het reservekampioenschap. Twee hele mooie merries die gaan voor het kampioenschap 4 tot en met 6 jaar. Nummer 79 mag er weer bij komen. Gaan we even in catalogus volgorde rondstappen. Eerst nummer 79, dan nummer 80. Twee hele mooie merries. Maar wie wordt de kampioen? Wie wordt de reservekampioen? Nog een mensen van de opstelling hebben we nummer 85, 88, 87, 90 en 91. Voor het kampioenschap 7 jaar en ouder. 85, 88, 87, 90 en 91. Maar eerst gaan we kijken wie van deze twee wordt de kampioen 4 tot en met 6 jaar en welke wordt de reservekampioen.
De jury is nog even in overleg. Volgens mij zijn ze eruit. Ik heb een van een Corrie Nilsson. Ja, dankjewel. Twee hele mooie stermerries, 4 tot en met 6 jaar. Die, nummer 79, een hele rassige merrie met heel veel behang. Die goed stapt, ook veel kracht in draf laat zien. En daarachter staat nummer 80, een merrie die nog heel jeugdig aandoet met een heel mooie lange hals. Die in stap misschien iets beperkter is, maar in draf ook heel goed is met een heel goed achterbeengebruik. We hebben gekozen als nummer 80 als reservekampioen en nummer 79 als kampioen. Eigenaar gefeliciteerd. Kampioen nummer 79, reservekampioen nummer 80. Twee hele mooie merries. Beide merries gaan we zeker terugzien straks in Haring op de centrale keuring. En door die aanwijzing naar de centrale keuring maken ze natuurlijk ook een kans om daar misschien wel voorlopig gekroond te worden. Wie weet het. Dat is weer een nieuwe weg die ze nog moeten bewandelen. Maar de uitnodiging is in ieder geval binnen. Twee mooie kampioenen. De een kampioen, de andere reservekampioen. Nummer 79 en nummer 80. Dankjewel en heel veel succes in het verdere traject. Dan gaan we naar het kampioenschap. Deze twee merries zien we natuurlijk straks ook weer terug voor het algeheel kampioenschap. Dus 79 en 80 zien we ook weer terug voor het algeheel dagkampioenschap.
Alle kampioenen en reservekampioenen doen vandaag weer mee aan het algeheel nachtkampioenschap. Dus ook het Twenter nummer 58 zien we straks weer terug. 79, 80 zien we terug. Maar eerst gaan we genieten van een hele mooie groep 7 jaar en oudere merries. We hebben bijna de groep compleet. 85 is er, 87 is er, 88 is er, 90 is er en 91. En ik denk dat de vakverenigingen Suske Kruijzien blij mag zijn met deze prachtige collectie merries. 7 jaar en ouder. Het is ook leuk om te zien dat we hier van stermerries, kroonmerries gaan, van kroonmerries gaan, modelmerries gaan. Alles op dit moment in de baan. En het is niet gezegd dat de modelmerries nu weer zomaar kampioen worden. Het zal weer een strijd worden. We hebben de baan verlaten. Nummer 85 staat inmiddels voor de jury. Veren van Wilsterpracht. Ster Sport AAA. De vader is Wieberen. De moeder is Lokke van Wilsterpracht. Ster Sport AA. En dat is een dochter van Jasper. Fokker-eigenaar J. Pracht de Wulven. Nummer 85. Deze baan staat op nummer 85. En 85 heeft het de baan even verlaten. Dan krijgen we nummer 87. SKHM. Kroon Sport AA. Van 25 maart 2009. De vader is Deutschen. De moeder is Quincy van de Ketting. De sterpreferent Manny van Teunis. Fokker is M. Michiel uit Deurningen. De eigenaar is Tineke de Boer uit Noordwijk. Nummer 87 staat opgesteld.
81 de baan binnen. Staat netjes opgesteld voor de jury. Denske van de Peesterhoeve. Kroon Sport dubbel A. De baan is Tjalle. Noes E is een stermerrie uit Ulbert. Dat is de moeder van deze mooie merrie. Fokker-eigenaar is J. Eckhart uit Beest. Nummer 88. Ja, hier word je ook weer stil van, ook weer zo'n prachtige zwarte parel, nummer 90, Sanne TT, model Sport dubbel A. Alwin de Wader, Tessa Wijtske T is de moeder, een sterpreferente Merrie van Beert. Zoals is GH Timmer uit Tiel. De eigenaar is DJ van de Meulen uit Broek Noord. En op afstand zie ik Jaap genieten van zijn prachtige paarden. Sanne TT, Alwin Malbeert, nummer 90. Even een verzoek van de jury. We willen de paarden zo mooi mogelijk in balans zien. Om van de zijkant er niet te veel aan te drijven. Vaak worden ze daar ook niet beter van. Ze gaan alleen maar een beetje over hun tempo heen lopen. Inmiddels 91. Valentina van Ridderdijk, model Sport triple A, geboren 26 maart 2014. Vader is Alwin, de moeder is Winnie, Utemar, een stermerrie uit Fritsen. Fokker mevrouw A. Duiven, Lettinga, Hartwert. De eigenaar is J.J. van der Meulen uit Broek Noord. Nummer 91.
Dat was de laatste voor dit kampioenschap 7 jaar en ouder. En ik durf nu om te zeggen een heel mooi kampioenschap met ook hele diverse paarden. Een hele mooie groep. Van Stermerrie, topmodel. Wat willen we nog meer? Ik denk allemaal paarden die we straks ook weer terug gaan zien op de centrale keuring in Haarlem. Maar wie blijven hierover? Welke twee? En welke wordt reservekampioen en wie wordt de kampioen 7 jaar ouder? En ook die twee streamers zien we dan straks weer terug voor het algeheel dagkampioenschap. We zijn er nog niet. Oh, met praten wel. Goed zo. Goed zo. Dit is goed. De jury is eruit en ik geef de microfoon aan Connie Terpstra. Ja, bedankt Erik. Een hele mooie groep paarden voor een kampioenschap oudere merries. Het varieert van een stermerrie naar 2 kroonmerries naar 2 modelmerries. Zijn toch aardig aan elkaar gewaagd ook. Allemaal merries die zich in de beweging ook goed laten zien. We hebben gekozen als reservekampioen nummer 90. De modelmerrie. Heel mooie rastype. Heel sterk gebouwde merrie die zich ook in de beweging heel goed laat zien met een hele opwaartse draf. En dan bent u natuurlijk nieuwsgierig wie de kampioen is geworden. En de kampioen van deze rubriek is nummer 91. Paard met heel veel statuur, heel veel rasuitstraling en heel sierlijk in zijn beleiding. Met een correcte actieve stap en heel goede draf met goed achterbeengebruik. Eigenaren gefeliciteerd. Dankjewel. De overige kampioenskandidaten. Helaas is het net niet gelukt, maar een hele mooie groep paarden. En daar kijken we ook naar uit als we die straks weer in Haarlem zien. De paarden staan natuurlijk in een prachtige conditie hier in het hoofdterrein. En Lieke Snelle gaf even aan, dank aan Esther Hovinga, die heeft voor haar ook de merries gespoeld, embryo's eruit gehaald. En ja, ze moeten toch maar in een mooie conditie blijven. En ook vandaag hier weer optimaal optreden hier in Dragh. Dat is zeker gebeurd. 2 prachtige kapitale merries. En dat is kampioen nummer 91 en reservekampioen nummer 90. En natuurlijk ook Jan van der Meulen en senior van der Meulen, van harte gefeliciteerd met dit prachtige bezit. 2 hele mooie modellen. En ik denk dat we ze allebei ook weer op de centrale keuring zien, ja? Ja.
Je ziet de duim omhoog gaan. Dit zijn ook paarden die willen we zien op de centrale keuring. Die moeten we zien op de centrale keuring. Die vertegenwoordigen het Friese paardenras. Maar hartelijk gefeliciteerd. Ze worden nog even heel mooi op de foto gezet. En we zien ze straks ook terug. Beide voor het algeheel dagkampioenschap. Ze kunnen hier bij de ring blijven. Van nummer 58 en 79 en 80 willen we daarbij hebben. Volgens mij zijn de standfoto's gemaakt, dus we kunnen overgaan naar een ereronde. En natuurlijk verwachten we daar ook een applausje bij. 2 modellen, 91 en nummer 90. Geweldig. En ook leuk om te zien dat het niet alleen Friesland en Nederland hier vertegenwoordigd is vandaag, maar we hebben ook gasten uit Colombia. Die geïnteresseerd zijn in het Friese paard en hier komen kijken. De prijzen zijn aanwezig. Ella Wiersma van het bestuur is aanwezig om het prachtige bord uit te reiken. Alleen nu is nog even de vraag, wie gaat dit mooie bord in ontvangst nemen? Het is een heel gewild bord, hoor ik onder de partytent. Nou, dan kan ik ook wel zeggen, het is een zeer gewild bord. En die win je ook niet zo vaak. De prachtige Twenter is er binnen, nummer 58. De 4 tot 6-jarige merries binnen, nummer 79 en 80. Ik durf het bijna niet te zeggen, maar misschien toch wel de oude garde die er prachtig bij loopt. Nummer 90 en 91. Paarden die eigenlijk alles al beleefd hebben in de beurtingsbaan. En dan kun je zeggen, zulke paarden laat je lekker thuis op stal. Maar daar horen ze niet, zo hoor ik hier op de Volkdag. Geweldig. Mooi collectie paarden. Voor mij mag nummer 58 zo opstellen. De anderen mogen de baan even verlaten. Nummer 58 is opgesteld. De prachtige Twenter van Hendrik Eppinga. De jeugdkampioen. Nina van Kippenburg. Timon Maurits.
staat opgesteld. Maar ik werd net toegesproken door Henk Winkema. En dat is misschien nog wel mooier. Ella die reikt het bord uit, maar Gerrit Bouma senior, de vader van Germijzen, die reikt dit jaar voor de 40ste keer de deken uit aan de kampioen. Dus die krijgt die mooie staldeken van Henswoude. Uitgereikt door Bouma senior voor de 40ste keer. Nummer 79, Hadewig van Bommelstein. Elias Mal Alwin. Inmiddels staat nummer 80, Hinke van Kippenburg. Ster met de combinatie Ilias van Maurits. Fokkereigenaar Hendrik Epperga, oude midden, nummer 80. En dat is de presentatie van nummer 80. Dan krijgen we nummer 90 voor de jury. Sanne TT, model sport, dubbel A. Alwin Maalbeert, Fokker Timmeratiel, eigenaar JJ van de Meulen, Broek Noord. Nummer 90.
Valentina van der Ritterdijk, modelsport Triple A. Alwin Mofritsen. Mevrouw A. Duiven Lettinga Hartet is de bokster. De eigenaar is J. van de Groep Noord, nummer 91, Valentina. En dan mogen de anderen er weer bij in de baan komen. Even weer de catalogus volgen met de jeugd voorop. Een hele mooie Twenter, nummer 58. Dan twee prachtige kampioenen van 4 tot en met 6 jaar. En dan krijgen we 2 prachtige kampioenen, 7 jaar en ouder. En zo hebben we de collectie weer compleet. Wie wordt er kampioen op deze 70ste editie van de Swiss Grijshinder? Als ik het goed heb, als ik het goed tel, dan is dat in 1952 begonnen. Volgens mij is Bauma senior misschien wel bijna bij betrokken geweest. Correct, net, zegt hij. Maar hij rijdt al wel 40 jaar de dekens uit. En als ik het goed van Henk begreep, had hij voor 40 jaar terug op de eerste dekking. Of niet Henk Minkema? Ja. Vol trots vertelt hij dat was teken. Die heel veel betekend heeft in de fokkerij. Die kwam al 40 jaar terug. We stappen nog even rond. En ik denk dat de jury er bijna uit is. Volgens mij is de jury uit. Ik geef het woord aan Corrie Terpstra. Ja, dankjewel. Voordat we de uitslag bekendmaken van de kampioenskeuring wil ik de fokvereniging bedanken voor het organiseren van deze dag en voor de ontvangst. We hebben vanmorgen met plezier gekeurd. In de groepen 3-jarigen die vielen qua kwaliteit iets tegen, maar de oudere merries hebben het goed gemaakt. Heel veel kwaliteit gezien bij de oudere merries en het resultaat staat hier in de ring. Paarden die aan elkaar gewaagd zijn, die heel veel ras hebben, die allemaal beschikken over een goede beweging. En dan gaat het om de laatste kwaliteitsverschillen tussen een kampioen en een reservekampioen. En we hebben gemeend reservekampioen te maken, nummer 91, de modelmerrie. Heel veel ras, liet zich heel goed zien, hele krachtige draf. En dan als kampioen van deze dag is nummer 79. Een merrie met heel veel rasuitstraling, met een actieve stap, ook met een hele krachtige draf die in zijn hele presentatie vandaag heel constant en krachtig was. Dus eigenaren gefeliciteerd met dit resultaat. Gehuldigd wordt als kampioen, dan maak je daar ook plaats voor. Geweldig toch, nummer 79.
kampioen en nummer 91 reservekampioen. Hadewig van Bommelstein. De jonge Elias. Hij is de modelmerk die net de baan heeft vanuit de Sanne TT. Een geweldige kampioen, zoals ik net al zei, Gert Bauma. Dit doet hij al 40 jaar, dus we hoeven er heus niet bang voor zijn dat dit niet goed komt. Dit komt zeker goed. Hij heeft wel heel veel vertrouwen in de merrie, want hij gaat er recht achter staan, slaat hem nog een keer op zijn kont. Nou ja, deze oude rot hoeven we niks meer te leren. Als je met deze man aan tafel gaat zitten, raak je nooit uitgepraat over het Friese paard. Zoveel beleefd, zoveel gedaan. Het zijn wel wat modernere dekens dan voor 40 jaar terug, geloof ik, Bauma, of niet? Ja, zegt hij. En ook niet zo zwaar meer, zegt hij. Geweldig. Dan gaan we zo ons opmaken voor het Fries volkslied. Het bord is applaus voor deze twee prachtige kampioenen. De kampioen heeft het prachtige bord in ontvangst genomen van Ella Wiersma van het bestuur. De dekens zijn opgehangen door Gert Bauma. Voor het 40ste jaar dat hij dat doet. De dekens liggen erop, gesponsord door stal Henswoude. Wat willen we nog meer? Als we dat zo zien staan, dan hebben we toch een prachtig gras. Geen gespring, geen gedoe. Ze zijn zo netjes opgevoed. Ja, voor de reclame. Nou, we moeten nog één keer de handen op elkaar. Twee prachtige kampioenen. Waar de eigenaren Fokkers trots op mogen zijn, maar ook zeker de bokvereniging. We zien ze weer terug in Harig op de centrale keuring. En daar wens ik de eigenaren van de Meulen heel veel succes. Twee hele mooie kampioenen. Dankjewel voor de deelname. En dan gaan we over naar de gebruikersrubrieken. Zowel op het zadel